Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Een wedstrijd op Manje in Top Os. Dat is omdat Aron Tonge de bekerwaard in MVV. Die wedstrijd wat woen, de voorwater voor zelfs woen van FC Greens. Dus er is alle reden om te leiden bij Cambuur. Elke Top Os moet verslaan worden. En dat moet wel zonder Remco Balk. De onvaller is Skorst. En hij moet vervangen worden. Maar waar zal Remco Balk vervangen? Wat zoest u dan? Nou ja, we hebben natuurlijk een Harry Kiet die zijn basisdebuut nog maakt. Maar dit is toch wel de gelegenheid. Nou, dan ging dat misschien wel aan. Dan doe ik dat. Hè? Nee, ik denk dat dat gebeuren gaat. Nou, wie vorige maand het verhaal rondom Wiebe Kooistra dat hij fysiek nog net goed genoeg was. Dat hij is maximaal een hel te spelen kon. Hij hem dat intussen wat omheen gekregen? Ja, maar dat had ik mij hersteld te maken. Dat ben jonge jongens, maar ik kom denken met de oren jonge jongens. Ivan en ik had voor hier bij de amateurs spelen, dan krijgen ze een hele oren belasting op hun lichaam, waardoor ze vermoeid zijn. En we hebben hier nou wat les van de hamstrings en dat soort dingen. Dus ja, als ze dan kapot maken, ja, dan shit het niet op. Dan ben je er een maand nu. Dus dat maken we echt goed passen. Maar nou is het moment toch? En hij kan dus langer als een held te spelen, maar misschien een hele wedstrijd zullen wat te volle vregen wezen? Het is een Harkiet toch? Die kent al langer dan de helft. Daar ben ik zelf wijs. Dat liet ze zich net aannemen. Een speler die ik weer vrij lieke te wijzen, zoent Henk de Jong het stokje oornaam had van George Olté, is de spits, Robert Zuldrikis. Hij maakte in de beker zijn eerste doelpunt weer en liek het weer de orde te worden. Na de training bleef er nog langer op het veld staan om in hem zelfs te investeren in te ronden. Het mij duidelijk wezen, hij wordt weer de orde. I scored last year in the last game also, then a lot of goals in the preseason, but then didn't play that much in the basis with the previous coach. Now Henk came back, he gave me trust, he gave me confidence. I played 3 games, we went 3 games unbeaten, and on the third game I also scored, so it's super nice, with the fresh vibe, fresh emotions for me and for the team. It's super nice, I think, for the whole stadium also. Do you had hard last months before he came? Yeah, it was difficult, I was not playing that much. We were not also doing super good in the Eredivisie, There's a lot of negativity about the club, that we were not at the top, at the spot, in the top of the league where we wanted to be before the season. We were not playing so good, and yeah, it was not so easy, but there are always, difficult times and good times, so it's part of the football and part of the life, you just need to accept it and be patient in the good times and in the bad times. Henk de Jong wil vestigheid en dus maar in je wiksel. Die liet hem al onkundig je balk is korst en wordt vervangen door Wiebe Kooistra op de rugsboetenpositie. Op Manje te doen de reismeidje naar Os. Cambuur mat het omdat de bekerwedstrijd in MVV inplant waard Aron Tonge. Maar Cambuur gaat goed van start. De eerste kans is deze kopbal van Fedde de Jong. Maar die impacт weer door de keeper van Top Os, Mike Havenkotte. Maar Cambuur zit er boppen op. Verovert de bal vlug. Want hier rekt het kwiet, maar dan zit Cambuur er gelijk. Maar 3 spelers boppen op. Is het Silla die het onderschept. Hij krijgt de bal bij Milan Smit. Voorzet bij zijn linker. Bij de eerste peel is daar Robert Zuldrikis. Hij scoorde het in MVV zijn eerste treffer van het seizoen. En als je skierboeren dame is, dan volg je er meer. Hier is nummer 2 van de voet van Robert Zuldrikis. Cambuur controleert het, maar maakt het hem zelfs aan dreig. Want Silla levert de bal hierin. Dan kan Top Os eruit komen. Maar Amin Remy die ziet het Silla op. Gaat de boet om. Er is contact. En skiert Martin Perez kineert ons als een strafskopjan. Silla protesteert het wel. Maar hij maakt het gewoon een overtreding. En dus is dit een terjochte penalty. Rosjon van Eijma, hij leidt on. En hij zet de thuisploeg op 1-1. Zo is die goede start van Cambuur weer verdwenen. En maakt de ploeg van Henk de Jong weer op jacht naar de vastsprong. Maar dan, in het midden van het beeld, wat bad daar? Wat trilkes tussen Silla en Amin Remy. Wat docht die onvallen van Top Os daar?
Skiertjochter Perez neemt de tiert even shirt al. Hij heeft de rode kaart in handen. Top Osmat verder met Sieman. Remy, een slaande beweging hier. Ja, een terjochte rode kaart. En wat een domme oertreding van Remy. Maar ja, voetbalje Sieman is soms een dregenweer zoals Tjen Alverman. In hoevier had Cambuur Derek last van? Nou, in elk geval is dit de onvoldoende rechterkant. Wiebe Kooistra, Meisje linker, leidt hem bij de tweede peel. En van Milan Smit is dit een kort kunstje om de bal binnen te koppen. Hij zet Cambuur al heel vlug weer op een 2 voorsprong. De assist van Wiebe en de goal van Milan Smit. Dan een hoekskop. We zitten nog altijd voor het skof. Brei leidt de bal weer om op Gabi Kaskili. Die helpt uit en alles valt erin, liek het wel. Want de rechtsback van Cambuur pikt zijn doelpunt mee. En hij vrijde te scoren uit. Havenkotten zeg hem let onkomen en koe er net meer bij. Dan de tweede helte. Mij Cambuur dat geduldig uiteen zet. Tol speelt van Kamin. Die het een heel soort rondte. De stap gaat niet in uit. Alsjeblieft. De reerde lopen leidt uit van Kaam. En hij profiteert ervan. Fjouwer Ian in de shit-tent in Os. Het Ian en uit horen doelpunt valt van Cambuur. En zou kan het wel eens een dikke uitslag worden. Sekou Silla dan. Combinatie met Milan Smit. Ek een goede actie, Scott van Silla. De bal komt voor de voeten van Wiebe Kooistra. En hij scoort bij zijn basisdebuut. En de Harrekiet zet Cambuur op een 4-1 voorsprong. Zijn tweede doelpunt, wat Action FC Emmen scoorde er al. Waar had er dan nog net scoort Kie haast afvraagje bij Cambuur? Het is hier in elk geval Kaskili, de rechterkant. Die had er al in makken. Die het goed voorbij aan Simon. Jouwt hem voor. En dan komt de bal voor de voeten van Verder de Jong. Die hier nog net een doelpunt maken. En hij maakt het een saai zien van. Maar nog een heel uren te gaan. Het Cambuur publiek sjocht het wel zitten. 10-10-10 wordt er scandeerd. Top Os dan. Lid dat neer, Tjen? Nou, eigenlijk net. Of ja, Kaskili die helpt hier. Maxime van Peer, die maakt het 2-6. Nee, hoe is het mogelijk? Een 100% kans van Peer. Maar hij slag het er net in. En in de onval Dernay slag het de Top Os net. Maar oh. Ja, Kaskili slordig, hè. Dit soort momentjes had er toch nog te vaak. Maar Van Peer, die hier van Os omspielt. Maar de bal natuurlijk gewoon binnen zitten. Aan de andere kant dan voorzet van Kaskili en een doelpunt. Floris Smant, het houdt maar net op. En voor de zonde keer een oren doelpunt te maken. Alles en elke die een had gescoord bij Cambuur op deze manje te Uninos. En de invaller Floris Smant docht een duit in het poetsje. Nog een liedskwartier te gaan. Mooi, je hebt de paas op Michael Brei op wij naar de 18. Dan is dit een strafschopsoenius is. Nou, nee, zet Perez neer onder de hand. Maar Michael Brei, ja, die hier hem gewoon niet zitten kennen. En dus lieke dit wel een strafschop. Maar de 18, die komt er nog wel, ja. Want het is wet druk zetten van Cambuur. Wat een doelpunt op Smit. Jeremy van Mullum docht dat prima. Krijgt hem bij Milan Smit. En let op, wat een prachtig hakje. En dan maakt het terug van Mullum. Die zijn eerste doelpunt van Cambuur maakt. Een prachtig hakje van Milan Smit. En een meesteroverwinning van Cambuur. Want neer Jedda won het een uitwedstrijd. Met sokken dikke cijfers. Nou Henk, 8-1. Dan kun je met thuis komen, letterlijk en figuurlijk. Ja, dat is wel een dikke uitslag. Dus dat is duidelijk. Maar ze hebben begonnen hartstikke goed, voetballen goed. En dan jou even een onachtzaamheidje achterin van Sekou dit keer. En die herstelt het letter hartstikke goed. Want dan is er geweldig, daarvoor ik. Maar ja, dan liet die bal weer in. Dat is wel een panel. Dat is totaal onnodig natuurlijk. Maar hij herstelt zich. Eerst zitten we even in de... Zit even in een dipje, hè? Ja, natuurlijk krijgt hij een tikje. Maar ja, dan krijgt hij een rode kaart. Ja, dan is het clear. Ja. En dat is ik knap, hè? Want als de Sint-Simon is, dan maakt ze net samen raar goals, hè? Of zo. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, ik had het al een keer in gedachten in de wedstrijd. Maar toen kreeg ik de bal en ik dacht, ik ram gewoon een goal. En gelukkig de eerste. Lekker, hè?
Ja, echt een fijn gevoel, echt. Je keek ernaar alsof je het niet geloofde, man. Je zei, zit hij er nou wel of niet? En zo keek je. Ja, ik stond er even bij stil en ik dacht, huh? En toen draaide ik me op en ging ik naar de fans toe en ging ik even juichen. 8 doelpunten, 8 verschillende doelpunten maken. Ja, dat vind ik wel mooi. Van de andere kant dacht Robert Smijk op 12 traienmeisjes, maar hij is meer de oude-leider. Hè? Want centraal zetten ze tot dicht. En dan geeft hij de flank en wie hem dan maar voor de voeten krijgt, die tikken naar binnen. En dat zijn er 8 verschillende. Maar de eerste, wie won, heel mooi. Hè? Eerste peel. Weer mooi goal. We hebben Roberts graag aanwollen, dus ik hoop dat het los is. Ja, we herpakken ons nu gelukkig. We pakken nu punten. Dat is belangrijk. Aankomende wedstrijd wordt ook moeilijk. ADO. Maar moet lukken. We trainen hard en het komt goed. Ja, traaierij. Nu hebben we weer een mooie ADO Den Haag. Maar we kunnen eventjes, maar de jongens krijgen even 2 dagen rust. Want ze hebben haar echt 3 weken bodyen. En het is vierlijk dat ze warrig binnen. En dat jou ze keurig aan mij, hè, trainen, we vernemen het. Hè, wat we doen. En het is logisch, want we trainen elke dag goed. Dus ze krijgen nog even 2 dagen vrij. De stand van de eerste divisie. We vinden Cambuur waarom in het linker richtje. De Leeuwters staan op het 9e plak met 20 punten uit 13 wedstrijden. Ek in het linker richtje de tegenstander van aankomende snijn. Die vinden we waarom op plak 3. Ontzag via dit Cambuurjournaal. Een mooie overwinning dus in Os. En dat betekent dat Cambuur mij vertrouwen naar de volgende uitwedstrijd gaat. Die is aankomende snijn in Den Haag in ADO. Het betekent dat wij er na je week een mandje weer binnen. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.